Het verviersbureau Jo Binder neemt maatregels om alle leerlingen naar school te vervieren. Meer leerlingen maar een oor in een busje is de bedoeling. Maar dat shirt net elke niet zitten. Margriet Greveling uit Stiensgeer had een gezinshuis. Haar baan wordt geregeld met taxjes van Jo Binder naar speciaal onderwijs bracht. De zorg is eigenlijk, zet zulke bij mij elkaar in een hele grote bus. Dan komen ze heel overprikkeld op school. En dan ben we dus bang dat aan school staat, ja, ze ben hier onhandelbaar. En dan kiezen ze dus net meer naar school. En dan hebben we ze alsnog thuis. Paul Maasbommel, coördinator van Jo Binder, vertelt dat de maatregels noodzakelijk binnen. Ik heb in 2023 al aan het bestuur gemeld van jongens, als deze groei doorzet, dan moeten we aan andere dingen gaan denken. Misschien ook wel aan grote bussen. Nou ja, we zitten nu bijna in 2025, dus we hebben het nog weten te rekken. Maar ja, op een gegeven moment is de rek eruit en dan moet je wat. Hoeveel begeleiders zitten in zo'n bus? Nou, daar hebben we voorlopig bedacht van zo'n midi-bus waar dus 20, 25 kinderen in kunnen. Daar zou 1 begeleider op moeten. En een grote bus waar misschien wel 40 of meer kinderen in komen, daar zou minimaal 2 op moeten. Maar ook dat staat nog helemaal niet vast. Maaike Dotinga, die het ondervinding had als begeleider in een taxi, beklammert dat nog meer leerlingen in een busje net haalbaar is. Eén weer heel druk, daar heb ik verder net volle werk van, dan moest ik een beetje daarbij. Door die hele dikke grine snottenbel, dan moest ik steeds uit mijn stoel en haar skimmeidje en oren zitten spuien en treppen zitten te slaan. Die band die kan eigenlijk net in een touringcar met 2 begeleiders. Dan mag dan eigenlijk wel 1 op 4 of 6 ben een begeleider. Ja, wij kennen niet alle 820 kinderen persoonlijk, maar we weten wel welke kinderen wij in het vervoer hebben en waarom ze naar die scholen gaan. Maar als wij niks doen, dan moeten wij vanaf januari tegen 20, 30 kinderen zeggen van nou sorry, maar wij kunnen je niet brengen.